allemaal van harte welkom bij de opening van een uniek feest. Uniek omdat we 2 feesten hebben die samen openen. 2 feesten, Admiraliteitsdagen en Stadsfeesten 2012. Burgemeester, ik vind het een hele eer om u hier bij het eerste oestermandje van onze oesteroogst uit de Waddenzee te mogen overhandigen. Alsjeblieft. Geniet ervan. Dokkum is altijd een plaatje, dat weten we. Maar er zijn momenten dat het zichzelf overtreft. En zo'n avond is vanavond. Dankzij die feestelijkheden. 2 feesten, maar ook 2 beesten. 2 feestbeesten. Ze zijn genoemd. De garnaal, de granaat van Dokkum. Gaat vanavond vast weer iets mee gebeuren. Dat kan niet bij de start van de stadsfeesten. En natuurlijk de heerlijke oester. 2 beesten die volgens mij elkaar heel goed dulden, want dat doen ze ook in hetzelfde leefgebied. En ook op het bord is het een heel goed stel. Van de week heb ik de garnaal, de granaat, die even was verdwenen uit Dokkum teruggekregen. Maar ik moet zeggen, hij zag er niet goed uit. Want hij was nogal wat kleiner dan zoals we hem kennen. En of dat nou het eerste product was van een hele goede samenwerking met de buren, dat kan zijn. Ik weet het niet. We zullen het zien vanavond, want er gaat vast iets gebeuren. Maar het komt goed met die 2. Met die oester en de garnaal, die gaan goed samen. En het wordt ook een goed feest. Ook dat weet ik zeker. Het weer is iets frisser dan vorig jaar, maar het houdt zich goed. En we zorgen samen voor de warmte. Ik wens u een fantastische avond, een geweldig weekend, een hele mooie stadsfeesten. En ik wil van u graag een applaus voor alle mensen die maandenlang dit hebben voorbereid om te zorgen dat ze u kunnen trakteren op al deze feestelijkheden. Dank u wel. Zonder je te kennen heb je gemist, maar deze keer is het raar.